Niet alleen mensen, maar ook het leven in de Noordzee loopt mogelijk gevaar door PFAS. Ik vind dat het ook belangrijk is om de ecologische risico's meer in aandacht te brengen, omdat er op dit moment eigenlijk niet geweten is wat de langdurige impact van PFAS op een geheel ecosysteem eigenlijk is. En verder in deze Zeeland nu. Atletiekvereniging is supertalent alweer kwijt. En we hebben weer de allerbeste voorlezer. Goedenavond. Het hele ecosysteem in de Noordzee loopt mogelijk gevaar door de lozingen van PFAS in de afgelopen jaren. Dat concluderen onderzoekers van de Universiteit Antwerpen op basis van metingen die ze in 2018 hebben gedaan in jonge vis, krab en garnalen. De wetenschappers pleiten voor meer onderzoek. Ongeveer een jaar geleden adviseerde het RIVM om geen vis en geen garnalen meer uit de Westerschelde te eten. Dit vanwege de hoge concentraties PFAS. Dat zou dan gelden voor het water vanaf Antwerpen tot de lijn Vlissingen, Breskens. Maar PFAS trekken zich natuurlijk helemaal niets van denkbeeldige grenzen aan. En de vraag is dan ook, wat betekent dat voor de vissen en garnalen die daar helemaal gevangen worden? Een gedeelte van dat antwoord komt vanaf hier, de Universiteit Antwerpen. Marinebioloog Cara Bijns en milieutoxicoloog Timo Groffen zagen dat er nog weinig bekend was over PFAS-verontreiniging in de zuidelijke Noordzee. De meest recente studie toen dateerde van 2003. En dat is eigenlijk waarom dat we deze verkennende studie op poten hebben gezet. Op 10 locaties voor de Belgische kust en de monding van de Westerschelde werden jonge vis, krab en garnaal gevangen en geanalyseerd. Ik denk het meest opvallende was dat zowel PFOS en PFOA nog steeds de meest voorkomende componenten zijn die gemeten werden in de vis en in de garnalen. Maar dat we wel zien dat ten opzichte van een vergelijkende studie die in 2003 werd uitgevoerd, dat die concentraties wel al veel lager liggen. Sinds 1 januari 2023 zijn er officiële maximumwaarden voor 4 soorten PFAS in vis, krab en garnalen. Uit het onderzoek van Bijns en Groffen blijkt dat een behoorlijk percentage van hun monsters, garnalen en krab 1 of meer van die maxima overschrijden. Maar voor de garnalen kunnen we wel zeggen dat van 1/3 tot 1/2 van de stalen de norm overschreden werd. De hoeveelheid overschrijding is natuurlijk wel heel hoog. Dat betekent eigenlijk dus dat in de helft van de garnalen die je vangt, die eigenlijk niet geschikt zijn voor consumptie. En ik denk dat daarom ook meer onderzoek nodig is vanuit onder andere Vlaanderen, maar ook Nederland. Om te kijken in welke mate dat de garnalen en de consumptie van de garnalen bij kan dragen aan de humane blootstelling. En dat daar ook dus bijvoorbeeld risico's aan verbonden zitten. Cara Bijns deelde de resultaten in een artikel op een wetenschapswebsite. Ze stelde daarbij dat forever chemicals, zoals PFAS genoemd worden, het Noordzeeleven bedreigen. Tot nu toe, de PFAS-problematiek, werd er voornamelijk gefocust op de humane risico's dat ze met zich meebrengen. Ik vind dat het ook belangrijk is om de ecologische risico's meer in aandacht te brengen, omdat er op dit moment eigenlijk niet geweten is wat de langdurige impact van PFAS op een geheel ecosysteem eigenlijk is. Het Antwerpse onderzoek laat dus zien dat er te veel PFAS zit in garnalen die ten westen van Vlissingen-Breskens zijn gevangen. Maar er is op het onderzoek nog geen enkele reactie gekomen. En dat terwijl er alle aanleiding toe lijkt te zijn. De nieuwe sluis in Terneuzen moet eind volgend jaar klaar zijn. Dat schrijft minister Mark Harbers in een brief aan de Tweede Kamer. Eigenlijk zou de sluis eind 2022 al klaar zijn. Maar alles is uitgelopen door onder meer PFAS in de bodem en de coronacrisis. Niezen, jeukende ogen, moe zijn. Het hooikoortsseizoen is in volle gang. En dan kun je maar het beste in Zeeland zijn, zo blijkt. De lucht is relatief schoon als die aan de kust aankomt. Bij de meestal westelijke winden, zuidwest, west en noordwest. En dat betekent dus dat de kuststrook, en dus ook Zeeland, relatief minder last heeft van lucht die al met pollen is bevuild, om het zo maar te zeggen. Dat we juist nu midden in de pollenpiek zitten, komt door de koude lente. En nu wordt het wat warmer, zie je nu ineens die groei een spurt nemen. En dat betekent dat die grassen ook gaan bloeien, want die willen zich voortplanten. Over 2 maanden is het ergste qua graspollen achter de rug.
Vanmorgen is in Hoek gestart met de aanleg van glasvezel in het buitengebied van Zeeuws-Vlaanderen. Uiterlijk begin 2025 moeten alle bewoners beschikken over snel internet. En dat is volgens deze Snissenaar hard nodig. Ja, je ziet dat wanneer je televisie kijkt, dat beeld en geluid bij ons af en toe niet synchroon loopt. Dat heeft ook allemaal te maken met de snelheid van de kabel en data doorgeven. De komende tijd is eerst West-Zeeuws-Vlaanderen aan de beurt. Volgend jaar wordt gestart met het oosten. Door de aanleg van het glasvezel kunnen Zeeuws-Vlamingen ook kiezen uit andere providers. Tot nu toe konden ze alleen bij Delta terecht. Een zaaltje vol ouders in Kruiningen die wel eens willen weten hoe wasbare luiers werken. De gemeenten Rijmerswaal en Tholen willen inwoners stimuleren om die te gebruiken in plaats van de wegwerpluier. Want al die wegwerpluiers zorgen voor ontzettend veel afval. Sommige zijn al om. Ik vind de vuilnisbakken heel zwaar worden. Dus dat gaat natuurlijk meetellen voor het milieu. En ik denk uiteindelijk voor de billetjes is het misschien ook wel goed. Herbruikbare luiers omdoen is wel even wennen. Dat is moeilijker dan een wegwerpluier aandoen. En u vraagt het zich misschien ook af, is het niet ontzettend vies in je wasmachine, zo'n vuile luier? Dat is de meest gestelde vraag, denk ik. Je hebt speciale inlegvelletjes die je bovenop de luier legt en de vaste ontlasting blijft daarop liggen. En die kan je vervolgens gewoon bij het restafval weggooien. Dus er komen geen poepresten in je wasmachine. Dat zal velen geruststellen. Iedereen kreeg een pakketje mee om het uit te proberen. Een supersnelle atleet maakte de afgelopen maanden indruk bij atletiekvereniging AV56 in Goes. Het is Mebrahtu Werkineh Quiros, 20 jaar uit Ethiopië. Gevlucht uit zijn land vanwege de oorlog. Mooie aanwinst, dachten ze in Goes, maar de atleet is alweer vertrokken naar een andere opvanglocatie. Atletiekvereniging AV56 heeft dus maar kort kunnen genieten van de snelle atleet Mebrahtu Werkineh Quiros, afkomstig uit Ethiopië. Hij verbleef sinds februari in de noodopvang van het COA in Goes en trainde sindsdien bij AV56. De 20-jarige atleet is inmiddels verhuisd naar de vluchtelingenopvang in Den Bosch en hij zal in Brabant waarschijnlijk bij een andere atletiekvereniging aansluiten. Werkineh Quiros wil een nieuwe toekomst in Nederland opbouwen, omdat er in Ethiopië de afgelopen jaren een oorlog woedde. Met name in Tigray, de regio waar hij vandaan komt. It's very bad. Our sisters, brothers and families, there are bad situation last years ago, and they don't eat food, they don't take medicine, everything. They don't use anything. Everybody, if he want, he can kill you. Werkineh Quiros kwam alleen naar Nederland toe en zijn twee zussen bijvoorbeeld bleven achter. My family, and they live in Tigray. And are they safe? I'm not sure. It's a bad place. Still now, it is not a safe place. In de korte tijd dat Werkineh Quiros in Goes was, maakte hij veel indruk door een stokoud clubrecord van AV56 op de 3000 meter aan flarden te lopen. Hij werd de afgelopen maanden begeleid door Jos den Hollander van de club. Je ziet zo iemand lopen en de manier waarop zeg maar een topatleet loopt, dat zie je eigenlijk al gelijk. Ja, niks ten nadele van de lopers hier natuurlijk, maar je ziet eigenlijk al gelijk van hey, dat is iemand die toch wel heel ervaren is en een snelle loper is. Dus, ja. Werkineh Quiros is nu dus verhuisd naar het COA in Den Bosch en hij hoopt door te breken als internationaal topatleet. Te vergelijken met de carrière van Sifan Hassan, die ook als vluchteling naar Nederland kwam. For the next, I want to run by Netherlands, like world champion and Olympic, like a big race. Then if it's possible, I want like this. This is my plan or my goal. Just like Sifan Hassan? Yes, like Sifan Hassan and Abdi Negi. En 10.000 zou die makkelijk onder 30 lopen, misschien wel onder de 29 minuten. Ja. Werkineh Quiros komt in juli waarschijnlijk weer terug naar Goes, omdat hij dan mee wil doen aan de baanwedstrijd Goes on Track. Zeeland heeft ook dit jaar weer de beste voorlezer van Nederland. De 12-jarige Danisha Ba uit Middelburg won gisteren de nationale voorleeswedstrijd in Utrecht. Vorig jaar gingen we ook al met de trofee naar huis.
Met een glimlach van oor tot oor werd de kerstverse nationale voorleeskampioen vanochtend op het schoolplein van de Cipressenhof onthaald. En dat was voor haar één grote verrassing. Ja, supercool. Ik had het echt niet verwacht. Mijn moeder zei ook gewoon, ja, we gaan met de fiets naar school. Maar opeens staat mijn meester voor de deur met een autootje. Want als je de beste van het land bent, hoort daar een feestje bij. En de adrenaline van gisteren giert nog door haar lijf. Ja, ik heb er echt van genoten gewoon. Omdat het gewoon voor zo'n groot publiek ook echt gewoon... En dat ik al zo ver ben gekomen, vond ik al gewoon super cool. Haar specialiteit is dat ze presteert op het moment dat het moet. Van tevoren praat ik met haar en zegt ze, oh, ik ben heel zenuwachtig, meester. En ik bibber soms een beetje en mijn nagels al. Maar als ze eenmaal gaat zitten en ze gaat voorlezen, neemt ze iedereen mee. En daar was haar hele klas gisteren in Utrecht getuige van. Ik vind dat echt super leuk. En ja, ze zit ook naast mij en het is ook mijn vriendin. En ik ben echt trots op haar. Heel gaaf. Ik had nooit verwacht dat ze zo ver zou komen. En dan is het ook nog voor de tweede keer op rij dat iemand uit Middelburg de nationale voorleeswedstrijd wint. Volgens mij hadden ze, toen ze gisteren de winnaar uitriepen, niet door dat het weer Zeeland was. Ze hebben gewoon onafhankelijk gekeken. Maar het was wel leuk, want die winnaar van vorig jaar, Guus van de Regenboogschool, die was er ook. En is nog even samen met onze kampioen Danisha op de foto geweest. Dus dat was wel heel leuk. Stapelwolken en zon vandaag. Het werd 16 tot 18 graden. Ook morgen zonnige periode. Het wordt dan ietsje warmer. En er ligt een mooi weekend in het verschiet met zon en temperaturen van 20 graden. Ja, u had het misschien al gehoord. Vanavond vaart er weer een recordschip over de Westerschelde. Het grootste ooit. Hij vaart richting Antwerpen. Rond 5:30 zou je hem voor het eerst moeten kunnen zien vanaf de Zeeuwse kust. En op Instagram en op onze website vind je waar je het beste kunt gaan staan en hoe laat. Als je alle containers die op het schip staan op een trein zet, dan wordt dat een trein van 177 kilometer lang. Het zijn er echt heel veel. Snel richting de Westerschelde dus, als je hem wilt zien. Dit was Zeeland Nu. Ik wens u een fijne avond.